Wat houdt deze behandeling in? Gelatine kan de gezondheid van je haar het beste ondersteunen wanneer je het eerst mengt met je gewone conditioner. Voor een fles conditioner van 300 ml heb je de volgende hoeveelheden nodig. 1 eetlepel gelatine, 20 g. 5 eetlepels water op kamertemperatuur, 75 g. Instructies. Meng het water en de gelatinepoeder met elkaar in een kleine pan. Roer het water totdat de gelatine geheel is opgelost. Verwarm het mengsel een minuutje tot het lauwwarm is. Laat de gelatine dan weer afkoelen en voeg het toe aan je gewone conditioner. Gelatinemasker. Je kunt gelatine ook gebruiken om een haarmasker te maken voor gevoelig en breekbaar haar. In dit recept wordt ook gebruik gemaakt van aloe vera. Ingrediënten: 1 eetlepel gelatine, 20 g, 1 kop water, 200 ml, 1 eetlepel aloe vera. Instructies. Los de gelatine op in het water op dezelfde manier als bij het bovenstaande recept. Vervolgens voeg je ook de aloe vera toe. Bewaar het masker in de koelkast en breng het 1 keer per week aan op je natte haar. Laat dit masker 10 minuten intrekken voordat je het uitspoelt. Waarom is gelatine goed voor de gezondheid van je haar? Gelatine is rijk aan proteïnen die diep in het haar kunnen trekken en de structuur, het volume, de uitstraling en de dikte van je haar ondersteunen. Om zoveel mogelijk van deze behandeling te profiteren, kun je het middel het beste 2 keer per week gebruiken. Probeer daarnaast om het gebruik van een föhn of een krul of steltang zoveel mogelijk te vermijden. Deze apparaten drogen je haar namelijk uit en beschadigen het. Overige tips. Gelatine is een geweldig middel, zolang je daarnaast niet vergeet om ook de volgende basistips voor een goede haarverzorging toe te passen. Bescherm je haar tegen zonlicht tijdens de heetste uren van de dag, vooral wanneer je op het strand licht of hoog woont. Het is altijd beter om natuurlijke shampoos en andere haarverzorgingsproducten te gebruiken die geen paraffine bevatten. Was je haar niet met water dat erg heet is, gebruik liever lauwwarm water en sluit je wasbeurt altijd af door je haar nog even te spoelen met koud water. Kam je haar met een grove kam en doe dit voorzichtig, zodat je haar niet onnodig afbreekt. Laat je haar op natuurlijke wijze opdrogen, zonder een föhn te gebruiken. Of gebruik op zijn minst de koude stand. Maak je haar van binnenuit sterker. Voor mooi haar is het belangrijk om te onthouden dat je voeding ook invloed heeft op je hoofdhuid. Als je daarom last hebt van droog, krullend haar, dan kan dit een aanwijzing zijn dat je een voedingstekort hebt en heb je er misschien baat bij om de volgende producten in je dieet op te nemen. Biergist. Biergist is een geweldig supplement voor je huid, haar en nagels dat kan helpen gifstoffen uit de hoofdhuid te verwijderen, haaruitval tegen te gaan en de structuur van je haar te verbeteren. Tarwekin, ook dit supplement is zeer voedzaam en kun je samen met biergist 's ochtends innemen met een beetje sap of water. Lijnzaadolie, deze olie is rijk aan essentiële vetzuren die droog haar en een droge huid tegengaan. Gebruik echter alleen rauwe, koud geperste olie die niet verwarmd is. Noten. Noten zijn niet alleen super voedzaam, maar ze bevatten ook gezonde vetten. Eet daarom elke dag een handje geroosterde noten, zonder zout. Avocado. Deze vrucht is een geweldige bron van plantaardige proteïnen en bevat daarnaast ook vitamines, mineralen, essentiële vetzuren en vezels. Probeer elke dag een halve avocado te eten.